Oh, kijk, er komt oh, check. Een ijsje, je weet zelf. Yeah, je weet zelf. Oh mijn god. Oh mijn god, check die moves. I'm gonna keep on running. Gasten van mijn kanaal, welkom terug bij deze gloednieuwe video. Ik ben eindelijk weer terug van vakantie. Ik heb ook al 2 weken school gehad. En dit is onze eerste video met onze nieuwe camera en met ons nieuwe geluid. Het geluid is awesome. Hoor het. Het is surround. Hallo. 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 Surround. It's surround. Er komt vast nog wel een keer een review over de camera, toch? Ja. We gaan iets doen wat altijd zo leuk is na een vakantie. Als je dan bij je schoonfamilie of bij die vervelende tante zit die zegt... Kom James, kom kijken naar mijn mooie foto's toen ik was bij de hunnebedden in Drenthe. En dan denkt James, ik wil niet kijken naar die foto's. Wat? Het interesseert me niet, ik ben niet op die vakantie geweest. Het zal allemaal wel. En dat gaan wij doen. En dat gaan wij doen vandaag. Wij laten jullie foto's zien. Onze vakantie! Yes! En we beginnen met deze. We gaan altijd midden in de nacht rijden, want dat vinden we leuk. Toch? Dit ben ik. En waar is Mignon? Dit is Mignon. Ah, Mignon. Een halve kroetnooi doet hij. Oké, maar meer ook niet. De volgende. We zaten in de Dordogne op een camping, Les Valades. Linkje in de description. Link in de bio. Ja, er was een meer en daar zat een trampoline in. En dat was echt super vet. Hier zie je mij een backflip vanaf dit. Toen stond ik zeg maar op dat gele, op die rand. Daar stond ik op en dan maakte ik een mooie backflip zo daar vanaf. En hier hang ik in de lucht. Oké, next. Oh ja, want wat we altijd doen. Kanoën. Wij hebben 28 kilometer... Nou, wij. Jij en Irene hebben 28 kilometer gekanoot. En je ziet hoeveel zin jullie hebben. Ja. Kijk even naar het gezicht van Tijmen. Tijmen, kijk eens. Oh, ik heb er zin in. Dat is een gezicht. En James' gezicht zie je niet eens. Die heeft er ook zin in. En kijk wat hij doet. Tonk, tonk. Dus dat was echt een drama. Je moest vroeg op, hè, want het begon vroeg. We moesten al half negen daar zijn of zo. Ja, ongeveer 9 uur. En hier, kijk. Je zei wel van we. Maar dit is Tijmen en dit ben ik. Met onze easy breath. Oh nee. Met onze easy breath. In de Dordogne. Achter de boot hangen. En dit... hier, wat is dit voor zeemonster? Holy moly, check this out. Check the spetters. Woe! Een Navy SEAL komt hier uit de Dordogne. Wij waren dus onder een brug. Onder een brug om even een stop te nemen. Zo'n soort brug. Ja, zo'n soort brug. En wij dachten dus van, oh, het zou grappig zijn als we een zonnebril of zo... iets vinden. Iets vinden. Dus we dachten, nou, dan gaan we even kijken. En papa zag dus deze bril helemaal groen en zo... Op de grond liggen. In het water, op de grond, in de Dordogne. En toen dacht deze gast van, oké, jij, ik doe mijn zwemvest uit, jij duwt mij. Ja, want het was een sterke stroming, hè? Ja. Dus je kan niet zomaar naar beneden duiken, want dan ben je er al voorbij. Dus je moet echt goed timen waar het is. En sowieso met je zwemvest kan je sowieso niet naar beneden duiken. Dat is ook de bedoeling van je zwemvest, dat je blijft drijven. Ja, maar dus ik kan wel prima dus zwemmen. Het werkte wel, het zwemvest. Het werkte wel, dus het ging een paar keer fout. Ik knalde een paar keer met mijn masker tegen mijn vader's hoofd. En toen dacht ik van, oké, ik doe mijn zwemvest eens een keer uit. En toen dacht ik van, oké, dit is de spirit. Ik ging gewoon en jij gaf me dan net even de extra duw. Ja. En toen greep ik hem. En toen vond je dus deze bril. Wow. Toch leuk. Ja. Een schat gevonden in de Dordogne. En wat deed je vooral op de camping? Juist. Altijd maar weer die backflips. Want je ging eerst vanaf het randje, hè? Ja, in de zandbak, was hier dat was stap 1. Hierachter was een hele grote rand, maar stap 1 was vanaf dat ding in het water. Ja. En daar was ook een soort afgrond
in een zandbak daar bij dat water. En dat was zeg maar daar zo, ja, oh, daar zo ergens. Ja. En toen vonden we dit. En toen waren we met een paar vrienden aan het chillen. En toen vonden we dat. En toen dacht ik, doe daar gewoon een backflip vanaf. En dat was steeds lager, ging dat. Het ging steeds lager. Dus dan ging ik het ook van steeds lager proberen. En uiteindelijk ging ik het van dat balkje, deze, of op het gras doen. Ja. En toen dacht ik van, oké, dan deed ik het met schoenen aan. Want het is bijna flat. Dus hier zo is een filmpje. Zie je dat? Ik sta bijna met mijn voeten op de grond. Ik weet, mijn techniek is niet helemaal goed, maar... Okay. Dat was van het balkje, hè? Ja. Ah. En uiteindelijk deed je hem dus... kijk, hierachter zie je... Nou, dit is niet ons huisje, maar daarachter zie je ons huisje. Dat huisje? Ja. Dat is ons huisje. Nou, en hier doen we hem gewoon flat. Echt heel laag. En een mooie karate kick aan het einde. Oké, en dit is natuurlijk ook leuk, want we eten ook gewoon spinazie. En kijk, Tijmen, je hebt er ook zin in. En James eet gewoon spinazie. Op de vakantie, dat doet hij gewoon. Kijk eens, hoe deze spinazie. Ik hou van spinazie en crème, ik vind dat lekker. Zo. Zo'n goeie. Dat is toch leuk van die Apple Photo Live. Dat je gewoon het moment van de foto helemaal captured. Dus niet de foto alleen, maar je ziet eigenlijk wat er op dat moment gebeurde. Zo. Oh. Geweldige foto. Ja, zo zaten we dus te eten s'avonds. Ja. Nou, best leuk. Prima. Oh ja, de familie? Redeker. Jesse. Jouw neefjes. Neefje en Fedde. Fedde. Kwamen ook nog een keer op bezoek. Ja. Evelien en Ralf. Deze vrouw, dat is mijn tante. Dat is ook mijn juf. Ja. Shout-out naar Evelien. We hebben 6 kilometer gezwommen. 6 kilometer. En we dachten eerst van nou, makkie, ja, lekker. Lekker stroming, lekker op je rug liggen, lekker chillen. Er was 5 van de 6 kilometer was er niet heel veel stroming. Nee. Dus wij moesten gewoon zwemmen. Zwemmen in het Dordogne. Nou, en dan 4 kilometer zwemmen. En je kan af en toe wel een beetje staan. Maar het was vooral vermoeiend. Ja, het was heel vermoeiend. En uiteindelijk hebben we het niet tot het einde, want we wouden eigenlijk nog verder gaan. Hè? Ja, want dat was eigenlijk een tussenstop, maar toen waren we allemaal wel zat. De tussenstop waren we al helemaal kapot. Papa en ik dachten van, we gaan lekker naar Charlotte. En wat zagen we daar? Een hele mooie meneer standbeeld ding. Jij vond hem eng. Ja. Waarom vond je hem eng? Want je was bang dat hij jou wat aan zou doen als je dat in zou doen. Ja. En waarom was je daar bang voor? Want je hebt... Omdat er zo'n filmpje is op internet. Ja. Dat iemand zo'n poppetje terroriseert. Het filmpje komt. Oh! Nou, dat was toch een mooi filmpje. Ja. En daar was James bang voor dat deze meneer het ook zou doen. Ik dacht, je gooit er geld in of zo, dan gaat hij een beetje heen en weer. Ja. Maar... En dit doet hij. Hij doet hele shit! Hij staat daar gewoon heel de dag. Ja. Hij krijgt gewoon zoveel geld. Ja. Echt veel geld. En je zag, als je goed naar mijn gezicht keek, je zag dat ik die mooie planken op had. Charlotte is bekend om de ganzen, de gouden ganzen. Gans. Ganster. Kijk hem eens zitten. Kijk hem eens gangster. Woe! Kijk. Zie je hier ook mooi die bril? Zie je? Nou, dit is echt. Als dit geen gangster is, weet ik het ook niet meer, jongens. Ganster. Elke avond in het clubhuis op de camping. Gingen we lekker poelen. Dit is een mooi schot van Tijmen. En kijk, maar je ziet aan mijn techniek dat het veel beter is. Jouw techniek is goed, maar... Kijk, let ook even op alle gele ballen die er nog liggen. En Tijmen heeft nog 1 rode bal. Als je geen zweethanden hebt, is het een hele leuke sport. Precies. Oh, dan was de laatste dag alweer. Alles opgeruimd. En kijk eens hoeveel zin we hebben. Tijmen. En James. Oh ja, dat is nog een mooi verhaal. Wat ligt hier? Oké. Alles is goed gegaan in het huis. Er is niks kapot.
Alles was chill. En Tijmen en ik zaten in onze kamer. Een beetje op ons bed aan het liggen. Een beetje iPadje op je telefoon. En toen sprong Tijmen op het bed. Hij dacht van nou, dat is wel sterk genoeg. Dus hij sprong en landde op zijn billen. En toen hoorden we een krak. En toen zei ik tegen Tijmen, ja, is niks. En toen ging hij dus kijken. Hij had het bed, je weet wel, van die plankjes. Lattenbodem. Ja. Eén latje wel kapot. En ja. Tijmen, wat weegt hij? 10 kilo. Ja, echt 32 kilo. Als ik dan op de bed spring, dan is iets meer dan één latje kapot. Maar goed. Dus daar dachten we, daar gaat onze borg. Want die Fransen die gaan ons natuurlijk, weet je, één zo'n latje. Ja, ik moet een hele nieuwe lattenbodem kopen. Dat kost mij zeker 200 euro. Maar goed, uiteindelijk viel het mee. We hebben niks hoeven te betalen. Maar dat was wel grappig. Hebben we al verteld over het shirt dat ik aan heb? Okay. Dit is een merchandise product die ik eerst voor mezelf heb laten maken. Het is een sportshirt. Het is zeg maar zo'n luchtig shirt. En dan aan de voorkant zie je mij die een achteruitsalto doet. Een van de achteruitsalto's die ik heb gemaakt op het strand. En op de achterkant staat Gams 007. Bij 100 subs gaan wij merchandise verkopen. Ja, in ieder geval iets meer maken. Misschien nog zweetbandjes of zo. Ja, en misschien een sokje en een pet. Ja, want ik ben natuurlijk echt koning op de zweetbandjes. Oh mijn god. Yeah. Ik heb echt al heel lang zweetbandjes. Dat was het. De hoogtepunten. En we hebben natuurlijk nog veel meer gedaan. Ja, we zijn helemaal niet gewoon. Dit was het. Nee, maar ja, de vakantie weer relaxed. We hebben natuurlijk heel veel in het meer gezwommen. In het zwembad, bij het zwembad geweest. Vrienden gemaakt. Bedankt voor het kijken naar deze video. Abonneer en lieve like. En doe nog een leuke reactie als je merchandise wil. En wat we dan voor merchandise zouden moeten maken. Dus dankjewel voor het kijken naar deze video. En tot de volgende keer. Doei doei!